Personeel van thuiszorgorganisaties krijgt amper meer vast werk, maar tijdelijke contracten. Het is het gevolg van de bezuinigings. Tussen de contracten trog maar de flexworkers een jelje thuis zitten. Voor cliënten van de thuiszorg betekent dat een protte wissel in de gezichten. En dat wordt als heel vervelend ondervonden. Het btw-tarief in de bouw gaat in juli weer omheeg van 6 naar 21%. En daar maakt je bouwbedrijven haar grote zorgen over. In 2012 wie het tarief omleeg ging vanwege de crisis in de bouw. Maar het doel meer werkloos te krijgen. De verheging van de btw zal werkgelegenheid kosten, denken de bedrijven. Overal in de stad Ljouwert mag na 1 juli kamers verhuurd worden. Dan gaat een nieuwe huisvestingswet in. In Ljouwert mocht boeten het centrum ontnota net meer dan 5% studentenwenten verhuurd worden. Dit om oorlijst voor te komen. Die regel is dus van de baan. Geen dwongen ontslagen bij Verslavingszorg Noord-Nederland. Er zullen eerst 110 van de 800 banen geschorst worden. Maar doordat 60 mensen gebruik maken van de vrijwillige vertrekregeling, hoeft dat niet meer. Orenbezuinigings moeten komen van goedkepere huisvesting. Joen en vannacht zo'n graden en heel bewolkt. Een matige wind uit het westen. Morgen is er sinneskin waar. Er staat een westenwind en het wordt tussen de 16 en 18 graden.